Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht over de moord in Santa Elena. Daarvoor zijn 2 daders opgepakt. Het gebeurde gistermiddag. Er is in Santa Elena een 19-jarige jongen doodgeschoten. En kort daarna heeft de politie al 2 personen aangehouden. Eén daarvan weten we zeker, en is ook 19 jaar oud. Het gaat om een discussie bij een toko in Santa Elena die uit de hand liep. De 2 jongeren waren aan het discussiëren en opeens haalde de ene een vuurwapen uit zijn auto en schoot de ander in zijn borst. Het slachtoffer rende nog weg, maar zakte aan de overkant van de straat in elkaar. Hulpdiensten konden niets meer voor hem doen. Het gaat om de 19-jarige Rochon Dortalina. De politie heeft snel gehandeld en kon later in Siromahuma de verdachte aanhouden. Daarbij werd ook in een tuinhuisje het vuurwapen gevonden. Er is ook een andere jongen opgepakt en die wordt verdacht van het proberen te helpen van de dader om van Curaçao te vluchten. Beiden zitten vast in de politiecellen in Barber. Plaza Nobel geopend. Het heeft even geduurd en het heeft ook wat gekost, maar uiteindelijk kon minister Middelhoff gisteren samen met de premier de nieuwe plaza openen. Plaza Rondo wordt het ook wel genoemd en het zou 4 miljoen kosten en het is uiteindelijk 6 miljoen geworden. Maar de minister laat weten dat het een belangrijke stap is voor Curaçao. Het is mooi opgeknapt, het is een centraal punt, er wordt heel veel verkocht en er is ook nu een dakterras, een rooftop. De minister benadrukt in zijn speech dat er geduld nodig was om de zaak tot een einde te brengen, maar dat hij blij is dat het uiteindelijk is gelukt. En Curaçao is de verkopers tegemoet gekomen, dat zei ook minister Middelhoff. De verkopers van Plaza Rondo hebben langer moeten wachten op het moment dat het klaar was, dat ze weer terug konden keren in Plaza Rondo. En ze hebben ook mee moeten maken dat er veel tegenslagen waren. Maar de minister heeft onder meer ervoor gezorgd dat iedere verkoper gratis een identificatiekaart heeft gekregen. Dat ze 3 nieuwe uniformen hebben gekregen en iedere stand een gratis identificatiebord. En zo zijn ze elkaar tegemoet gekomen. Akkoord tussen Curaçao en Panama, dat is gisteren getekend door de minister van Economische Ontwikkeling. Die heeft een intentieverklaring ondertekend met het ministerie van Handel en Industrie van Panama, Julio Molto. Op dit moment is het Panamese ministerie van Economie en Industrie met een economische handelsmissie op Curaçao. 60 bedrijven uit Panama zijn op ons eiland om afspraken te maken en zaken te doen. En de minister van Economische Ontwikkeling van Curaçao, Middelhoff, hoopt dat er daadwerkelijk contacten worden gelegd en dat het daarmee zowel de Panamese economie, maar op de eerste plaats natuurlijk de Curaçaose economie een boost geeft. Nadruk op inclusie in het nieuwe schooljaar, dat heeft de minister van Onderwijs gezegd. Gisteren was dus het nieuwe schooljaar, de opening van het nieuwe schooljaar. En de minister heeft daar onder meer deelgenomen aan de opening die plaatsvond op de Sir Hedwig School. Dat hadden we gisteren bij Extra Journaal ook al gemeld. Maar hij benadrukt het belang van inclusie. Op 28 augustus zal er een speciale openbare vergadering van het Curaçaose parlement plaatsvinden. En daarbij wordt de landsverordening op het onderwijs voor speciaal onderwijs behandeld. En volgens Van Rijdoorn, de minister van Onderwijs, is het een belangrijke stap om het speciaal onderwijs op Curaçao te moderniseren, te erkennen en te versterken. Maar ook een signaal dat de regering kiest voor inclusie, gelijke kansen en een systeem waar ieder kind, ongeacht zijn of haar uitdagingen of beperkingen, recht heeft op kwalitatief goed onderwijs dat aansluit bij de eigen behoeften. CMC waarschuwt voor gevaarlijke duiken. Dat heeft het Curaçao Medical Centrum gisteren laten weten. Ze roepen op tot meer bewustwording. Nu uit onderzoek blijkt dat bij het springen van de klif bij Playa Forti mensen ernstig gewond kunnen raken. Sinds de opening van het CMC in 2019 hebben 58 mensen medische spoedzorg nodig gehad na een sprong van de klif bij Playa Forti. Dat is een onderzoek dat is uitgevoerd door 5 geneeskundestudenten van de Rijksuniversiteit Groningen. Het is een belangrijke plek, Playa Forti. Veel mensen willen daarvan afspringen, maar er zijn dus gevaren. Het CMC laat weten dat het niet het doel is om het avontuur te ontmoedigen,
maar om ervoor te zorgen dat bezoekers de risico's begrijpen en weloverwogen keuzes maken. U kunt meer informatie over het onderzoek vinden op de Facebookpagina van het CMC. Dan gaan we naar Sint Maarten. Oud-kabinetchef Sint Maarten veroordeeld. Er zijn gisteren 2 hoofdverdachten in de corruptiezaak Jasmin veroordeeld. Het gaat om de oud-kabinetchef van het ministerie van Volkshuisvesting, Ruimtelijke Ordening, Milieu en Infrastructuur. Die krijgt 6 maanden cel, waarvan 6 voorwaardelijk. Ook mag ze 5 jaar niet als ambtenaar werken. Samen met haar partner sluizen ze na orkaan Irma lucratieve herstelprojecten door naar een eigen bedrijf via vervalste offertes. De partner kreeg een werkstraf van 240 uur en in deze zaak was de toenmalige minister van Huisvesting, Ruimtelijke Ordening, Milieu en Infrastructuur, Christophe Emmanuel, ook een verdachte en hij is inmiddels ook veroordeeld. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Quality Services da un team completo, sempre apresentar trabalhadores preparar, capacitar e motivar para ajudar a companhia na necessidade. Quality Services está encargado mês com a parte de recruitment, onboarding, planificação de roster e avaliação de apresentação de cada trabalhador. Já assina a companhia porque dá enfocar e vai criar experiência inovável para os gastos. Se botar profissional na área de hospitality que clapa mais crescimento, mais oportunidade, mais reconhecimento, a mensagem aqui está para você. Você merece mais que somente trabalho. Você merece carreira que cresce junto com você. For de housekeeping, te com liderazgo. Nós de Quality está conectado com empregado que realmente está valorando o talento e a oportunidade aqui está real. Apoio sincero, futuro que você pode querer. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We gaan verder met Sint Maarten, want minister-president Luc Merselina heeft tijdens de parlementaire beraadslagingen de prioriteiten van het ministerie van Algemene Zaken benadrukt. Dit binnen de Rijksbegroting 2026. En volgens de minister-president is er geen boodschap van pessimisme, maar een oproep tot realisme. Step by step, we must build a stronger foundation for Sint Maarten. Na 16 jaar als land, dus sinds 2010, is het tijd om de basis van de overheid vast te stellen en zich stevig te verankeren. We moeten de basis op orde brengen en precies daarop richt deze regering zich. Hij benadrukt dat het belangrijk is om ook binnen het Koninkrijk te praten. Zo vinden er technische gesprekken plaats met Nederland over de mogelijke voortzetting van de ondersteuningen via het landspakket. En wil Merselina zorgen dat er in de overheid gedisciplineerd wordt gewerkt. Het vereist continuïteit en samenwerking om Sint Maarten verder op te bouwen, aldus Merselina. Dan gaan we naar Sint Eustatius, want de nieuwe school, het nieuwe schoolgebouw van de Gwendoline van Putten School is bijna klaar. Het gaat om de Gwendoline van Putten Secondary School. Statia is een klein eiland. De school is een belangrijk punt op het eiland. En die krijgt een totaal nieuw jasje. Er wordt een nieuw gebouw gepresenteerd. U ziet het op de beelden. Het is een mooi, groot gebouw. En dat project is al gaande sinds 2022. Op dit moment worden de laatste werkzaamheden uitgevoerd. Onder meer om een basketbalveld. De trappen, balustrades en de vloerafwerking moeten afgerond worden. En daarna wordt het officieel overgedragen aan het schoolbestuur op Statia. En die zijn verantwoordelijk voor de inrichting en de laatste voorbereidingen. Maar het is een belangrijke stap en wie wel eens op Statia komt, die ziet meteen deze nieuwe mooie school. Nog even naar Bonaire, want daar zijn nieuwe inspecteurs beëdigd. Het gaat om inspecteurs van de Directie Toezicht en Handhaving, DTNH. Er zijn er 7 nieuwe beëdigd en daarmee heeft DTNH nu 21 inspecteurs.
die kunnen controleren op de punten van directie, toezicht en handhaving. En die beëdiging is nu vandaag door het Openbaar Lichaam op Facebook gezet. Gefeliciteerd. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Amerika legt nieuwe sancties op aan Cubaanse bedrijven en functionarissen. Dat heeft de Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken Marco Rubio gezegd. Hij heeft dat aangekondigd en beschuldigt meerdere Cubaanse personen ervan dat ze bezig zijn met ondermijnende anti-Amerikaanse activiteiten. En daarom is een nieuwe reeks sancties opgelegd aan Cubaanse functionarissen en bedrijven. Het gaat om 9 staatsbedrijven in de mijnbouw, metaal- en bouwsector. Het ministerie van Bouw en functionarissen die verbonden zijn aan een internationaal instituut op Cuba. Volgens hem gaat het om een nieuwe groep internationale sympathisanten die naar Havana zouden moeten worden gebracht. En hij wil daar sancties tegen organiseren. Volgens hem moeten die sancties uiteindelijk tot een regime change leiden. Dus dat er een andere regering in Cuba komt. Maar de sancties zijn al in eerste instantie opgelegd in 1960 en Amerika heeft die alleen maar verder verzwaard en nu dus weer. We houden het nieuws voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. We zijn er maandag weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.